Als we het hebben over Nederland en de strijd tegen het water, dan gaat het vaak over de zee en soms ook over de grote rivieren. Maar het is een misverstand dat dat het hele verhaal is. De strijd tegen het water moet je in Nederland overal voeren, juist ook op het land. Juli 2021. Extreme regenval in Zuid-Limburg zorgt voor dit beeld. Overal water. Straten stonden blank. In Limburg was voor 2 miljard schade. In Duitsland en België vielen zelfs doden. Ik woon zelf ook in Limburg, bovenop in het Heuvelland. En toen ik die dag van onze universiteit kwam, was ik in een paar seconden al nat tot op het bot. Wat was er nu gebeurd? Normaal als we zeggen het regent, dan valt er op een dag een paar millimeter regen. Omgerekend is dat ongeveer 1 liter per vierkante meter. Bij heel heftige regenbuien in de zomer komt het wel eens voor dat er bijvoorbeeld 40 milliliter valt. Ofwel de inhoud van een grote rugzak. Maar in de zomer van 2021 viel er op sommige plekken in Limburg niet 40, maar wel 300 milliliter regen. En dat is ongeveer het formaat van de U van de Universiteit van Nederland. Als we het hebben over rivieren, dan denken we meestal vooral aan de Maas, aan de Rijn en over de vertakkingen, de Waal, de IJssel. Maar Nederland heeft ook heel veel kleine rivieren. Die noemen we beken. In Brabant heb je bijvoorbeeld de Aa of Weereis, de Mark en de Dommel. In Gelderland hebben we onder andere de Berkel en de Oude IJssel. En in Limburg hebben we de Roer en de Geul en de Gulp. En die hebben ook allemaal weer hele kleine beekjes die daarop uitkomen. Die beekjes spelen een ontzettend grote rol in de afvoer van regenwater. Als het ergens plenst, dan stroomt de regen die gevallen is naar zo'n beek toe. En die komt vervolgens weer uit bij een grote rivier, zoals de Maas of de IJssel, om dan uiteindelijk in de Noordzee terecht te komen. Bij een beek of rivier hoort dus ook het land eromheen. Weiden en akkers, bossen, struiken, maar ook wegen en straten en stoepen en bebouwing, huizen, soms met tegels in de tuin. Als je dat meerekent, is een beek opeens veel groter. Het dal van de Geul is bijvoorbeeld van begin tot eind 25 vierkante kilometer groot. Het hele stroomgebied is maar liefst 350 vierkante kilometer groot. En als het daar regent, dan valt die regen op al die 350 vierkante kilometer. En dat moet allemaal naar dat dal, die 25 vierkante kilometer. Als al dat water dat hier valt allemaal tegelijkertijd naar de beek stroomt, dan loop je het risico dat zo'n beek, net als toen bij de Geul, dat niet aan kan. Je moet het water dus kunnen vasthouden, zodat het wegzakt naar het grondwater en langzaam bij de beek komt. Maar al die wegen, stoepen, huizen, terrassen, die houden dat water helemaal niet vast. Deze dakgoot is ons beekje en deze trap ons landschap. Als het nu gaat regenen, dan zal je zien dat het water in no time in die beek komt. En als het blijft regenen, gaat die beek overstromen. Nu gaan we het anders doen, met sponsen. Die zorgen ervoor dat ze het water vasthouden en dat de beek niet meer overstroomt. Wat die sponsen nu in het echt zijn, dat verschilt duidelijk per gebied en per beekje. Maar het doel is altijd hetzelfde. Het water vasthouden, zodat het pas langzaam wordt losgelaten. De beek kan dan rustig water afvoeren zonder buiten zijn oevers te treden. Op akkers kun je bijvoorbeeld niet omlaag ploegen, waardoor je een soort waterglijbanen krijgt, maar in de breedte ploegen. Eigenlijk maak je dan een soort mini-dijkjes. Je kunt bijvoorbeeld tussen akkers heggen laten groeien. Die kunnen met hun wortels het water tegenhouden. Onder akkers liggen vaak drainagebuizen. Een soort regenpijpen in de grond die ervoor zorgen dat de grond niet te drassig wordt. Maar als het hard regent, dan moet de grond juist wel drassig blijven, want dan houdt hij het water goed vast. Weg met die buizen dus. Maar natuurlijk kan dat niet zonder gevolgen. Zware trekkers zouden bijvoorbeeld niet meer op de akker kunnen rijden. En daarom moeten we samen naar oplossingen zoeken. En natuurlijk kunnen wij zelf ook een handje meehelpen. Als we onze tuinen wat natuurlijker en wat minder stenig maken, dan kunnen we veel meer water vasthouden. Alle kleine beetjes helpen. Leer jij ook altijd door tekst te lezen, te markeren of samen te vatten? Eigenlijk zijn dat helemaal geen goede studiemethodes. Ik ben Gino en in de volgende aflevering laat ik je zien wat je wel moet doen.